Het is een triest plaatsje, maar betiert in de Hommerts. Honderden moezens, twarte nachts te pletter en bedarje op dit fietspaard. Gewoon, hoe lip je de val? Maar de meesten net. En dus is het in een groot slagveld op en naast het fietspaard. Man die, toen je voor de eerste keer langs fietsen, toen laat je er helemaal bezaaid. Lagen er honderden vanaf de vierter, dan kon ik het net zien. Maar ja, toen ik dichterbij kwam, zie ik wel dat het alweer moesjes winnen. Ja, en het lijkt gewoon graadvol. Schottingen in Utijn, gewoon inwoners van de Hommerts, hebben toen zo'n 300 slachtoffers alle dagen. De moezen rennen over de betonnen ranen, streekjocht de deer te meten. Vraag is vanzelfs, hoe kan dit? Ze zeggen dat de beestjes, dat de boeren de land vol water, onder water in letten. Ja, en dat ze naar vluchten en dat ze een uitwaai zieken. De val van de 8 meter zorgt ervoor dat de provincie nou alle dagen del komt om de kadavers op te rommen. Als je die beestjes zieken een uitwaai, ja, dan kan ze nooit zien horen natuurlijk. En ook zullen gewoon boeren niet om jou en hielen dan net zo rauwig wezen om de deerde moezen. Het gaat Veenstra on het het, al die deerde moeskes. Ja, tuurlijk. Het zijn wel beestjes. Nou, ja, ik ben net een fan van moeskes, maar dit kun je net hier natuurlijk. Nou. De provincie zal zien of er een wildraster pleegd wordt bij het aquaduct.